Sander van der Heijden, morgen de wedstrijd tegen FC Twente. Op papier een directe concurrent. Ja, als je nu naar de stand kijkt, is het een directe concurrent. Ja. Dus ja, belangrijke wedstrijd. Zo simpel is het. We hebben een minder goede start. Ja, dat is duidelijk. Ook een niet een makkelijk programma. En nou gaan we zien. Hè. We zijn deze week bezig geweest om alles... We zijn wat zoeken in, vooral achterin ook en de juiste samenstellingen. Wat is het beste voor het team? En daar zijn we mee bezig, zijn we druk mee bezig. Hopelijk pakt het morgen goed uit. Toch wel apart dat Twente eigenlijk ook meteen een directe concurrent is. Ja, zo kun je het wel noemen. Ja, ze hebben ook een ongelukkige start gehad. Ze hebben vorige week dan wel knap nog een punt gepakt tegen Ajax. Maar het gaat daar ook niet van een leien dakje. Net als bij ons eigenlijk nog. We hebben ook veel pech gehad nog in het begin. Dus... Ja, er liggen wel kansen morgen. Wat je al zegt, ze spelen wel 2-2 tegen Ajax. Toch hebben ze wel kwaliteit ingeleverd ten opzichte van vorig seizoen. Wat zegt dat? Ja, dat ze wel zeker te pakken zijn. Het is niet meer de ploeg die sowieso in de top 6 gaat spelen. En, dat ze hebben veel moeten inleveren. Dus ze hebben ook al bij neergelegd dat het in de middenmoot gaat worden. Maar ze hebben het op dit moment moeilijk. Ja, ze pakken tegen Ajax dan wel een knappe puntje. Maar voor de rest hebben ze nog niet goede resultaten geboekt. Hoe staat de selectie er verder voor? Is iedereen fit? Niet iedereen is fit. Martijn van Aan heeft een tik op zijn enkel gehad, die heeft nog last. Erik Bakker heeft een tik op zijn wreef gehad, die heeft nog last. Jezje, de Achillespeesblessure nog. Kai Herings heeft een tik gehad op de wreef, ook enkel wreef. Dus wat dat betreft, er is wel stevig getraind deze week. Dat blijkt ook wel, ook aan blessures. Obetje heeft een beetje vocht in zijn knie. Dus dat zijn de jongens die er niet zijn. Alleen daarnaast heb je nog wel een hele goede groep, zeg maar. Er staat gewoon een goed elftal met prima wissels. Dus ja, wij hoeven niet bang te zijn dat wij niet een goed genoeg elftal hebben om van Twente te winnen. Hoe is de sfeer momenteel? Ja, de sfeer is nog gewoon goed, gelukkig. Dus ik heb het vorig jaar wel anders meegemaakt bij Eagles, dat het op een gegeven moment minder ging. Dat de sfeer ook minder werd. Nee, gelukkig is de sfeer in de groep goed en we hebben er allemaal vertrouwen in. En we weten zelf ook dat het even tegen zit. Maar met de overwinning, of in ieder geval met goed voetbal, kan het zo weer omkeren. Wat dat betreft was het zo nu en dan ook gewoon wat ongelukkig. Ja, zo kun je het wel noemen. Kijk, we hebben tegen Heracles natuurlijk een off-day gehad met z'n allen. En dat was net de tegenstander waar we punten van moesten pakken. En voor de rest hebben we allemaal moeilijke tegenstanders gehad. En hebben het niet altijd meegehad met de scheidsrechter. Dus er is nog niet zo heel veel aan de hand. We moeten er morgen gewoon weer staan en daar heb ik alle vertrouwen in. Als ik naar de training van vandaag kijk, dan denk ik, hey, de jongens die zijn wel scherp. Ja, maar dat zijn ze eigenlijk altijd wel. Alleen, we moeten ervoor zorgen dat we, en dat is iedereen, en dat is ook de pers, en dat we niet in een wak komen te zitten doordat iedereen alles maar gaat roepen. Hè? Want alles is negatief. En de jongens trainen elke dag knijterhard en we doen met z'n allen stinkend ons best. Dus dat is nooit minder geweest. Alleen dat je een keer een mindere periode hebt, dat kan. Alleen we moeten er wel voor waken dat niet iedereen, zeg maar, ons in een wak gaat praten. Terwijl dat misschien helemaal niet noodzakelijk is. En wij hebben er allemaal zin in, de jongens hebben er zin in. En zijn elke dag met plezier op het veld. Dus ja, ik zie niet in waarom wij morgen niet kunnen winnen. Nee. Misschien is morgen juist wel de ideale wedstrijd om iets om te draaien. Ja, nou ja, misschien wel. En elke wedstrijd zou dat kunnen. En het is mooi om morgen thuis tegen Twente te spelen en met volle bak publiek er weer achter. Dat de helft van Leeuwarden weer terugkomt en dat tegenstanders hier met knikkende knietjes naartoe gaan. En dat moeten we zelf ook uitstralen op het veld. Het hoeft op dit moment het niet altijd oogstrelend te zijn. We willen altijd goed voetballen, zo simpel is. Dat verwachten mensen ook, willen wij zelf ook. Alleen het gaat nou even om 3 punten en begin met keihard werken. En daar is iedereen wel zich van bewust. Dus wat dat betreft, ik heb er wel heel veel zin in. Ik ben heel benieuwd naar morgen.